even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Krishna Lakpat van Kulturu TV. Vandaag met de heer Pagu Boyke. Ja. Meneer Boyke, uko leest op Facebook, op social media, dat je bent door iemand probleem. Ja, man. En dat u uit huis bent gezet. Ja. Wat is het probleem precies? En waar kon zo ver dat je moest bemoppen uit dat osso? Kijk, eerder was die perceel in 19... Ik heb die papieren straks, ga je hier kijken. Eerder was die perceel, mijn grote broer ging via NDP regelen die project daar. Ze gingen verdelen, dus mijn grote broer had die perceel gewoon gekregen, maar geen papier, een paar alleen. Maar toen der tijd mocht zij naar Nederland vertrekken. Dan heeft gezegd, kijk, ik ben de een voor de laatste broer en die kleine broer Johnny Pagu is mijn kleine broer, kleinste. Dan, ik had toevallig die moment dat bijna 30 jaar terug, zeg ik, daar had ik een perceel, daar kon ik niet deze perceel krijgen, 2 percelen toch? En NDP ging verdelen, dus na de tijd heb ik op mijn kleine broer Pagu Johnny Sunat ingediend alles, papieren. Hij woont bij mij ook. Ik had een perceel aan de Nissan project, Calcutta waar die politiepost is. Het is Saramaka. Ja, Saramaka. Vroeger woonden we West Calcutta waar die rivier is, langs die Oost Calcutta, West Calcutta waar Robbie Malou is toch? Nou, oké, daar gingen die dam breken, we gingen onder water. Ik heb mijn perceel zelf daar verkocht. Ik ben arm, ik ben niet rijk. En ik heb geen enkele uitweg was het. Ik heb verkocht, ik heb die huis van mijn vader en ouderlijk gebroken daar, hier gemaakt. Oké. Alles, waar we nu zijn? ja, waar we nu zijn, Catharina Sofia weg is het, 635 Calcutta. Waar ik momenteel woon. Daar. Nu woon ik niet daar, want ik ben door de doorwaarder uitgezet. Dus. Dan oké, alles was goed. Alles, meer dan 30 jaar straks ga je kijken. Ik heb huis gebouwd, stroom, water, alles. Ik heb die papieren aangevraagd op mijn kleine broertje. Hij drinkt soppie, weet je, maar hij blijft bij mij. En ik heb ook een geestelijke, is de vrouw, een zoon. Deze is mijn tweede vrouw. Zij woont met mij 18 jaar ook. Dus alles wat goed ging goed gaan. Oké, boleh jangan even. Alles ging goed gaan. En dingen later, toen ik hoorde dat mijn broer Juku een beetje doet. Want mijn broer die heeft die grond afgepakt van dingen heet Pagu Rajendra, een jaar ouder dan mij. Toch? Dan ik ging daar huis, daar kwam bouwen, alles een beetje ver van mij. Ik vertrouwde hem net als mijn vader. Dus mijn vader en moeder is overleden, waren heel goed. Toen de tijd heeft langzamerhand valsheid papieren gemaakt. Dus allemaal Een frauderatorie. En nu in 2000 september, oktober ging ik, alles stroom, water, alles is op mijn naam daar. Dan, toen ik die waterleiding en zwem ging betalen, is op een stichtingnaam gekomen. Ja, stichting, ik ga je naam, die even stichting Mehnat ke Upkar of zo. Dan toen ik onderzocht bij SWM, dan vraag ik hoe is het zo gekomen? SWM zei, meneer, iemand was gekomen, heeft die perceel op veiling gekocht en heeft overgedragen op zijn SWM, op zijn stichtingnaam. En heeft die persoon gezegd wie gekomen was om het? Nee, daar bij SWM heeft niet gezegd. Dan toen heb ik iemand daar die ik weet, zei ik, mevrouw, wat moet ik doen? Die mevrouw heeft mij verwezen van SWM, ga bij Glits een hypotheek uittreksel weghalen. Toch? Weet je toch? Ik heb perceelpapieren alles.
Ik heb weggehaald na 3-4 dagen heb ik die hypotheekuittreksel gehad. Toen is daar geschreven op die stichtingnaam. Dus alleen die stichtingnaam, maar niet van wie dat. Nadat 2 dagen ben ik bij meneer John Murahu gegaan, advocaat. Hij is mijn advocaat. Dan heeft gezegd, oké, ik ga je zaak behandelen, toch? Weet je, vechten. Hij heeft alles ondergezocht, dankbaar, zei hij, die meneer Murahu. Hij heeft alle papieren weggehaald, heeft mij en die kleine broer geroepen. De vrouw was ook, oké. Hij heeft die papieren mij laten wijzen dat eigen bloed, eigen broer, Phagu Rajendranath heet hij. Zijn vrouw Meena Kumari Kundanlal, Arun Kumar Phagu en er is nog een Chinese naam Ching Song of wat. Dat op die papieren geschreven van KKF, heeft gehaald die advocaat, dat de aanvrager is Phagu Rajendranath, die broer van die lening. Ze hebben een valsheidpapier gemaakt, omdat mijn advocaat is sterk, heeft ook onderzocht. Hij heeft gezegd, papier gemaakt in 2024 is die perceel een lening, hypotheek genomen, 750.000 SRD. En die grond is op veiling gegaan. En diezelfde mensen hebben die grond op die veiling gekocht. Toch? Begrijp je toch? En ze hebben, die is een fraude, ben die notaris gemaakt. Dus die notaris ook van, niet allemaal zeg ik, maar om geld doen ze de valsheid. Ja. Verleden heb ik ook, ik wilde in deze situatie ook een grond verkopen. Die notaris heeft gezegd, ik ga naam niet noemen. Kom, ik ga voor je papier maken, je kan stichtingnaam, je kan die grond afpakken. Zie je? Geld betalen, alles willen ze. Ja. En hoe kwam het punt dat u eigenlijk uit het huis bent vertrokken? Ja, kijk, dan... ik kom altijd in de stad, mijn vrouw is ziek. Laat me vertellen even door van die leningpapieren, toch? Daar is op veiling gegaan. Ze hebben 4 mensen, mijn broer, op zijn naam gezet, stichting. En mij geen enkele handtekening van mijn kleine broer. En u weet, God is ook groot. Ze hebben van die oude ID-kaart was van mijn broertje verloren, misbruik gemaakt en vals handtekening. Omdat die advocaat heeft ook laten tekenen. En nu is die nieuwe ID-kaart beide kanten, moet je kopie doen toch? Ja. En die papier is van die oude ID-kaart. Dus fraude is veel, mijn advocaat is bijna 75% gisteren heeft ook gezegd. Hij gaat een korsgeding aanspannen, snel. Ja, ik kan me een vraag stellen, hè? Ja. Nee, dus wat ik je vroeg is, hoe hebben ze hebben u eigenlijk uit het huis gestuurd? Dat heb ik vernomen. Ja, kijk wat is gebeurd. Eerder, na een maand zo, ik was niet thuis, ik werk in Saramaka. Vrouw was thuis en notaris, doorwaarder was gekomen, gewoon mondeling. Doorwaarder Alexie, of hoe heet ze? Ik heb dat niet meer. Heeft die vrouw gezegd, jullie moeten morgen verhuizen weggaan van hier. Dus ik ben bij mijn advocaat gegaan. De advocaat heeft even gestopt, een maand. Altijd kom ik ik zelf ben ziek van, ik kwam Azet, die vrouw ook. Donderdag ging ik komen, want als je van daar komt, dan de dokter roept 8:30, dat kan je niet halen toch. Ik woon helemaal van hier, kilometer 61 ver. En die benzine ook, dus ik kwam, ik heb die zoon daar wel gedacht. Hij woont ook in zijn familie, een huis, dus Hollander. Ik bleef daar. Toen ik vrijdag bij de dokter was, buurman heeft gebeld. Naast buurman, Sunil heet hij, Kalicharan. Hij zei, boy, iemand is 4-5 mensen in je huis. Ik ben gegaan, ik zeg, wie zijn jullie? Die doorwaarder heeft hem weggejaagd. En hij heeft me gebeld, ik heb politie Calcutta gebeld. We waren niet thuis, meneer.
Ze hebben mijn huis gebroken. Alles is, ik ga straks video ook, misschien heb je al een paar gezien. Hoeveel spelen van mij is vernietigd, godbeelden vernietigd. En toen ik ze belde, heb ik mijn kleine broer was ook daar, Pago Johnny. Ze hebben dingen weggegooid, hier en daar kapot. Dus ik heb niet alles meegenomen, er is spelen daar. Dus dingen. Toen ik daar aankwam, ik belde mijn broer, ik kom. Ze hoorde dat ik vraag hem. Zijn ze direct een paar spelen, hebben ze niet compleet weggehaald. Huis achter dicht gemaakt en slot gezet, rode gesield weg. En mijn broer was ook buiten gezet, Pago Johnny. Toen ik daar aankwam, ik belde direct van in de stad politie, Calcutta. Meneer Julum Singh heeft die opgenomen, politie. Ik zeg die namen omdat ik weet wat ik zeg, toch? Ik heb bewijzen in die cel. Meneer Julum Singh, kijk, u doet uw werk goed. U weet, als een doorwaarder jou moet ontruimen, geven ze een bevel en dingen, toch? Papier, meneer, moet je zo krijgen een dag, je moet weggaan. Nadat Kapala doorwaarder was gekomen bij je, woensdag, ik was op het werk, zelfde doorwaarder Alexie heeft gezegd, mijn vrouw, kijk, jullie moeten snel weg, ontruimen binnen 1-2 dagen, anders ga ik komen. Ik belde hem, hij neemt niet telefoon. Mijn advocaat belt, niet telefoon. Gisteren heeft de advocaat gevraagd, hij heeft opdracht gegeven, hij zegt, mijn broer heeft gezegd, ik ben niet thuis. En de zoon, je mag gaan afbreken en dingen wegzetten. Zie je toch? Nou, zo is het gegaan, meneer. En nu ben ik helemaal in probleem gekomen. Mijn hoge bloed was vandaag, bij de dokter was ik gegaan 200 zoveel en hier alles doet pijn. En ik heb geen enkele plek om te gaan wonen. Ja. Nee, ik begrijp het, maar je moet ook niet zodanig zeer stressen dat je ook ziek wordt. Ja. Maar op dit moment, u bent niet meer op Calcutta, dit Saramaka dus. Nee. Waar bent u nu? We zijn hier aan een nieuwe gevonden weg. Hier is mijn vrouw zijn neef, toch? Neef zijn huis, ze wonen in Nederland. En we hadden altijd contact. Kijk, die huis is bezig te bouwen. En stroom is alleen hier boven, is niet compleet alles. Hij heeft gezegd, kijk, je kan blijven. Voorlopig doe je zaken in orde, weet je toch? 2-3 dagen was ik bij mijn schoonzoon op Calcutta daar. Die andere zoon is hier, dus hier en daar blijf ik. Ik heb geen vaste woonplaats. Ja. En wat is de volgende stap dat u zult ondernemen? Wat heeft die advocaat tenminste gezegd? Ja, gisteren was ik ook bij mijn advocaat gegaan. Hij heeft mij gezegd, wel kijk meneer Pago, ik ga een zaak tegen hem aanspannen. Dus hij heeft bewezen, hij gaat het best doen om voor mij. Maar wat is die probleem, meneer? Diezelfde politie heeft mij gebeld, Julum Singh, zei, ik mag niet, ik was bezig met spelen, belangrijke spelen, regende, het ging regenen. Toevallig was ik kleine spelen in mijn auto gezet en dan brengen. Hij heeft mij gebeld als Julum Singh zei, meneer Pago, als je daar niet weggaat nu, tegen 7:30, ga ik je opsluiten. Dus die agent zei, als ze niet weggaat, dan gaat hij... Ja, dan ben ik weggegaan. Ik ben bij mijn schoonzoon gegaan. Morgen ben ik weer bij de politiepost gegaan, omdat ze zei, ik mag niet zomaar daar gaan, toch? Via doorwaarder. Meneer Jurawan en een andere agent was, heeft mij goed ook behandeld, meneer Jurawan. Hij heeft direct die doorwaarder gebeld. Doorwaarder zei in eerste instantie, kijk, je mag niet daar gaan, ze willen niet halen. Ik zei met die doorwaarder precies op die politiepost, kijk, ik was niet thuis, je hebt meespelen weggehaald, waarom kan ik meespelen niet vandaar nemen, toch? Dus dat. En ik weet ook een beetje die wet. Ik heb gewoon hard zo gesproken met die doorwaarder, voor die politie. De politie zei, ik zei, als jou deze dingen gebeuren, kan je ook in paniek raken, toch? Oké, ik zeg eerlijk, die doorwaarder heeft direct mij daar gebeld, binnen 2 minuten
zei, eerst ging hij zeggen, ik kom van de stad, dan ga je het spelen halen, regel. Naderhand heeft hij gezegd, kijk, je gaat je spelen rustig nemen. Weet je toch? Maar alles is nader en ik heb geen te veel dingen kunnen meenemen. Zo is gebeurd. Ja. En En hetzelfde, zo'n eerder was meneer Kalu daar gekomen, landbeter. Dus 2 zonen heeft mij daar geslagen, mijn hand was kapot. De aangifte was gedaan op die politie Calcutta. En ze zijn heen gezonden weer. dus eigenlijk, ze hebben u geslagen en ze zijn ingezonden. Ja. En Ja. u heeft natuurlijk wel... Ik heb die dossiernummer aan. ja toch? Ja. Daar. Oké. Aangifte gedaan. Ja. Dus eigenlijk is het een... En wie zijn die 2 heren die u hebben geslagen? Is die zoon van mijn broer Phagu Rajendra. Oh, die eigenlijk die frauduleuze handeling heeft gepleegd. Ja, dat zijn allemaal die broer, de vrouw, Mina Kundalal, die hele familie. zoon, ja, hele familie zijn. En deze broer heb ik veel geholpen. Ik vertrouwde hem als mijn vader. Dus hij is daar waar hij woont, had ik gebouwd voor hem. Alles ging ik doen. En ik had niet zo gedacht dat hij zo met me zou doen. Ja. Weet je toch? Ja. En we hebben dus veel kijkers. Ja. Misschien is er iets waarmee de kijkers u kunnen helpen. Ja, kijk, ik zeg je eerlijk, ik wil die samenleven. Kijk, ik was in eerste instantie, ik wil niet zeggen, maar ik was helemaal boos, paniek geraakt op deze. Die keren ben ik gevallen. Kijk, ik heb ongeluk gehad, bijna aanval. Dus om deze dingen. Ik wil de samenleven zeggen dat als u kunt me en u ook met wat kunt u me helpen. Ik moet ook advocaat betalen en ik ben arm. Dus ik wil allemaal verzoeken wie hoe dan ook kan me helpen. En u bent ook, ik ben blij gekomen, dankzij God. En ik wil de samenleving ook zeggen dat deze soorten mensen, kijk, mijn eigen bloed, eigen broer wat heeft gedaan. En nu kan ik niet meer zijn. Kijk eens, ik ga u danken voor dit moment. Want we zien dat het nog even niet zo best gaat met die meneer. Maar meneer, u heeft die papieren? We zullen dan straks foto's maken. Ja, ja. Maar ik wil u danken dat u ook de gelegenheid heeft gegeven om met u te praten. En ik hoop dat er actie tegen wordt genomen. Ja, en ik vertrouw op jullie, want ik heb veel gehoord. Kijk, ik zeg eerlijk dat ik had eerste instantie meneer Ganesh gebeld van TBN Prime. Hij was gekomen interview met mij, met mijn broer, maar naderhand heb ik gebeld, hij neemt mijn telefoon niet op en hij heeft ook misschien wat gedaan daarin. Dus ik ben blij, dankbaar met u en ik wil de Surinaamse bevolking zeggen, kijk, wees alert, weet je wat is gebeurd. Met mij, laat niemand deze voorkomen. Ja. Kijkers, u hoort het, Krishna Lakpat van Kulturu TV. Ik hoop dat u dus deze manier kunt helpen. Natuurlijk de kijkers van binnen- en buitenland. Ik dank u voor het kijken. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man is veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Mr. Pebble Banger.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en zwing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 64703/06 870 98312. Attenzo! Die Frenti route door Romaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos como sabe kisi. Fu encontre Aisa, uko lukuleri dansi prisiri. No afronto yu kulturu, nanga different route famiri. Different route famiri. Basberg en Friend nanga warimbo crioro in loop 3 uur bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You wasabi fa autorities e gomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFAYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no. Mama hoor baka Juno. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. www.kulturu.com for the generation then.